Vuur komt nooit met uitleg. Het is er ineens. En wat het raakt, wordt onherroepelijk veranderd. In november 1904 wordt Amsterdam wakker met rook boven de stad. Niet van huizen, niet van fabrieken, maar van één gebouw. De Vondelkerk. Wat volgt is geen snelle ramp. Het vuur grijpt zich vast in de houten dakconstructie. Urenlang nemen de vlammen bezit van balken, gewelven en ornamenten. Mensen staan op straat. De brandweer doet wat mogelijk is. Maar tegen de ochtend is het onvermijdelijk duidelijk. De toren is verloren. Wanneer het vuur dooft, blijft de kerk achter als een open lichaam. De muren staan nog. Het grondplan houdt stand. Maar het dak is weg. De toren ingestort. De kerk lijkt ineens ouder dan ze is. Niet door tijd, maar door ervaring. De brand maakt iets zichtbaar wat architectuur meestal verbergt. Dat zelfs monumenten kwetsbaar zijn. Dat zij niet alleen ideeën zijn, maar ook lichamen die kunnen falen. En dat betekenis pas echt voelbaar wordt wanneer zij wordt bedreigd. De dagen erna heerst stilte. Geen klokken, geen diensten, alleen steen en leegte. De vraag die zich aandient is onvermijdelijk. Wat doe je met een gebouw dat zijn vorm verloor, maar zijn betekenis niet? De Vondelkerk is ontworpen door Pierre Cuypers, maar het is niet de vader die de taak krijgt om na de brand verder te bouwen. Die verantwoordelijkheid gaat over naar de zoon. Jozef Cuypers krijgt de opdracht om de kerk opnieuw op te richten. Niet door terug te draaien wat verloren ging, maar door het gebouw voor te zetten na het vuur. Dat moment, die overgang van vader naar zoon, van ontwerp naar herbouw, vormt het begin van dit verhaal. En daarom staan wij hier, in Roermond, in de Abdijhof, naast de Münsterkerk. Op een plek die Jozef zelf heeft gebouwd. Van hieruit beginnen wij zijn verhaal. Welkom beste kijkers, welkom in een nieuwe aflevering van Kiek omhoog met Frans. In deze aflevering hebben we het inderdaad over Jozef Cuypers, maar ook over zijn vader natuurlijk. De Vondelkerk en de historie daarvan. Maar we zijn hier even geland omdat dit eigenlijk een tussenstukje is. Dit gebouw is gebouwd door de familie Cuypers. Moet ik het zo zien? Ja, natuurlijk. De eerste en de meest belangrijke, voor iedereen gekend, is natuurlijk Pierre. Pierre Cuypers, de vader van een architect die veel opkomst gemaakt heeft in het Amsterdamse, maar ook voorheen hier in Roermond. Dat was Jozef. En Jozef was samen met zijn vader heel veel kerken aan het bouwen. En niet altijd zoals zijn vader het wou. Heel langzaam maar zeker heeft Jozef toch zijn eigen stijl een beetje gaan ontwikkelen. Als je alleen al nagaat, over die 100 kerken heeft Pierre Cuypers zelf gebouwd. Maar Jozef heeft zich in die tijd ontwikkeld als een zelfstandige architect. En toen zijn vader eenmaal op leeftijd kwam, toen heeft Jozef hele andere stijlen toegepast. En heel veel vernieuwingen in materiaalkeuze, je noem het maar op. Maar hij was heel lijdzaam naar zijn vader. Maar we zijn gebleven eigenlijk bij de brand in 1904 van de Vondelkerk. En daar hebben we al meteen de link te pakken. Die Vondelkerk, dat was de familiekerk van Cuypers. Fantastisch gebouwd op een eiland als het ware, in de Vondelbuurt. Dat was eigenlijk een lievelingskerk van Pierre Cuypers. Maar toen hij in 1904 in de fik ging, toen werd meteen de kas opengetrokken door pa. We gaan hem opnieuw bouwen. Oké, dat ging gebeuren, maar Jos was inmiddels zover dat hij een toren ging ontwikkelen die wel degelijk behoorlijk afweek van de toren van zijn vader, van de eerste Vondelkerk. Ja. Ik geloof dat ik daar een kleine afbeelding van heb. Dat zou je moeten zien, wat een groot verschil dat was. Kijk, je ziet hier die hoogte, die gotische toren van de Vondelkerk, gebouwd door Cuypers. Je ziet ook die mooie kleine dakkapelletjes. Dat heeft hij allemaal hier in de Münsterkerk al verwezenlijk. Maar hij ging hier nog veel meer de hoogte in. Dit waren uiteindelijk de torens die aan een Romaans gebouw toegevoegd werden. Maar dit is een zelfstandige
helemaal door Cuypers ontworpen neogotische kerk. En dat zie je dan, wat gebeurt er dan? In 1904, dan komt meneer Jos en die maakt een toren die totaal afwijkt van de oorspronkelijke toren van de Vondelkerk. Frans, als we hier naar de hoek om gaan, Ja. dan zie ik dat. Ja, en dat heeft Jos ook gezien. Die koepel bedoel ik. Ja, en niet alleen de koepel, maar ook de torens zijn allemaal een inspiratiebron geweest voor papa en voor de zoon. Als je het goed vindt, wil ik eens wat over die torens vertellen. Alle ogen zijn nu gericht op Jozef. Een toegift op het Cuypersjaar. Zou iemand ooit zo kunnen denken worden als de bouwer, architect en tekenaar? Als zoon van Pierre en Nanny vastgeboren in de nabijheid van een klokkentoren. Met torenhoge idealen bouwden beiden in hun kerkfabriek. Met respect en ingetogen maakte Jos zich van zijn vader los. Torens en koepels, vaak neoromaans, zijn inspiratie voor hoogwaardig werk. Hij putte het zeker uit de Münsterkerk. Zijn eigen stijl werd langzaam geboren na de brand in de Vondelkerk. Dus, als ik het goed begrijp, deze koepel, die zou je kunnen projecteren op de Vondelkerk. Nee, je moet het zo zien. Ja, misschien, je hebt wel een beetje gelijk. Want dat is inderdaad, ik heb het met die tekening proberen duidelijk te maken. Je kunt het hier ook zien. Een koepel, dat is eigenlijk de oorspronkelijke Romaanse koepel die Jos regelmatig nog heeft gemaakt later op diverse kerken. Maar ook de torens van de Romaanse kerk waren niet zo neogotisch hoog en spits. Ja. En dat heeft hij ook gedaan. Op de Vondelkerk heeft hij die toren veel korter gemaakt. En ook met signalementen die weer terugkomen op deze koepel. Dus wel degelijk de inspiratie van Jos was ook de Münsterkerk. Maar ik vind het ook wel een beetje Noord-Afrikaans. Ja, hij was een bereisd man. Hij heeft in Burma een kerk gebouwd. Hij heeft Spanje bezocht. Hij heeft heel veel gezien. Hij heeft gegarandeerd zeker ook van Gaudi gehoord. Het metselwerk en alles, dat vind je toch terug onder de bogen. Dat zou je moeten zien. De bakstenen cultuur die hij eigenlijk geleerd had van zijn pa, die heeft hij daar prachtig toegepast. Dat hebben we ook in de kelder gezien bij Cuypers, hè? Maar Ja, we lopen er die even heen. knal, ja precies. Kom. Precies. Ja, Frans, dit is toch wat, hè? Ja, het is voor mij iedere keer weer een verrassing. Het is middeleeuws, maar ook heel recentelijk. Het is ook vernieuwend. Het is een techniek die heeft Cuypers en zeker ook zijn zoon ergens opgedaan. En ze hebben deze techniek op zo'n fantastische wijze toegepast. Het is een meesterstuk. Kijk, wij hebben heel veel programma's gemaakt, Roermond onder de grond. En daar heb ik ook heel veel gemetselde gewelven gezien. Wat hè? jij dan zegt, we moeten die functie niet vergeten. Want een knalfunctie van bakstenen onder een zwaar gebouw zorgt er gewoon voor dat het stabiel genoeg is. En hoekig iets kan inklappen. Ja, Dat gebeurt er gewoon niet. Dus die bovenbouw die is helemaal verzekerd van een perfecte, maar ook van een hele mooie ondergrond. ja, want we zijn ook heel veel straten in Roermond geweest, die waren allemaal overkluist. Ja. Hè, dat was de riool liep gewoon eigenlijk in een riviertje onder de grond. En we zijn iedere keer lyrisch als wij dus een grote gewelvenkelder zien. Ja. En ik weet niet of dat in andere grote steden ook het geval is. Het zal zeker wel, maar hier zijn ze talrijk. Maar daar gaan we nog binnenkort een keer naar kijken. Precies, maar dit is Roermond, hè? We hebben het over Roermond. Ja, zeker. Toch? Nou, ja, die bakstenen, dat integreerde mij sowieso al een tijdje. Wat bouwde eigenlijk Jozef nog meer? Ja, de baksteen die werd gebruikt in de meeste, laten we zo zeggen, de gotiek is eigenlijk
min of meer de reden dat er weer baksteen gebruikt werd. Want daar kun je namelijk heel hoog mee gaan. Niet voor niks is die neogotiek eigenlijk ook ondersteund door Pierre Cuypers om veel met baksteen te doen. Hij had zelfs een baksteenfabriek in Druten bij Nijmegen. En hij was eigenlijk een baksteenman. En hij haalde hele goede meestermetselaars om zich heen die dit allemaal konden verwezenlijken. Ja, Dus want dit moet je eerst in hout maken en dan eroverheen metselen. moet je kijken. Ja. Maar goed, wat heeft hij nog meer gebouwd in Roermond? Nou hebben we het weer even over die zoon. Hè. Die gaan we dus echt uit de vergetelheid halen. Want dat is hier in Roermond echt wel gebeurd. Hè. Pa is eigenlijk alles en is het nog. Maar die zoon was zo belangrijk en zo vernieuwend voor zijn tijd. En dat gaan we het volgend jaar helemaal meemaken. Maar dit jaar zijn er al veel mensen die hebben die boeken gelezen die pas geleden uitgekomen zijn over Jozef. Heb ik me ook aangewaagd en ik geloof heel zeker dat wat ik helemaal niet wist. Ik ben er gisteren met de fietsen toe geweest in het veld. Heeft hij tuindorpen gebouwd met allemaal poortjes van het mooiste metselwerk. Je wilt het niet geloven, Rob. Zo prachtig. En ze hebben onlangs er nog een paar afgebroken volgens mij. Maar dat is wel echt cultureel erfgoed. Maar er staan er toch nog? Er staan er nog 2. In de Vondelstraat, hoe vind je die? In de Vondelstraat in Roermond vind je nog werk van Jozef Cuypers als tuin. Hij maakte tuindorpen. Duizenden mensen zijn altijd door die poortjes moeten gaan om naar hun tuin te gaan. Ja, ik ken wel een paar belangrijke mensen die door die poortjes gingen, maar een andere keer misschien. Maar even, die poortjes, je hebt hem gefilmd. Ja, ik heb hier iets wat mij ook zo integreerde. Dat hier nou het begin gemaakt is in de tijd van zeg maar 1925, 1930 met die aanpassing. De kazerne werd afgebroken, er moest een nieuw hart komen. Ze hebben meegedacht aan het Münsterplein, aan de beplanting, noem maar op. Ook onze Jozef Cuypers heeft daar meegedaan. In die tijd heeft hij ook gezorgd voor die poortjes en die tuindorpen. Ook de huizen heeft hij met fantastisch metselwerk, waarschijnlijk met de metselaars van zijn vader, uit kunnen voeren. Oké. En nou hebben we hier de gelegenheid. Mijn idee is, laten we nou eens kijken wat de bedoeling was van Jozef. Want hier moeten we volgens mij ook een poortje neerzetten, maar dan een poortje in de vorm van een stadstuin. En die moeten gaan komen als dat weg is. Meer groen, met de gedachte van Jozef, en dan een stadstuin. Geen dorpstuin, maar een stadstuin. Ik hoop dat dat gaat gebeuren. En het poortje mogen we daar volgens mij rustig bij gaan denken. Ja, dit is best te maken en ik denk ook wel heel mooi. Ja, dat is fantastisch. Maar even wat heel anders, Frans. Ik heb wel enorm veel reacties gekregen op ons verhaal de vorige keer over het glas en lood. Ja. Ben je daar nog verder mee gegaan? Ik moet je verrassen. Het heeft zijn vervolg. We hebben inderdaad ramen gezien. En daar hebben heel veel mensen van genoten die dus in de Vondelkerk hebben gezeten. Nou, de tijd van Jozef, waar we nou mee bezig zijn, 1904 was de brand in de Vondelkerk. Die tijd, toen was meneer Frans senior ook al een beetje op leeftijd, net als vader Pierre. Volgens mij was hij 77. Dat zou best kunnen. Maar hij was toch heel vitaal hoor. Maar al die kerken die gebouwd zijn door Pierre en door Jozef Cuypers hadden een vaste leverancier en dat was de firma Nicolaas. En die tweede, die jeugdige Frans Cuypers, Frans Nicolaas, die woonde hier in een prachtig huis. En dan zien we ramen uit die tijd en dan wou ik daar ter plekke wat over vertellen. We gaan er naartoe. Oh, zware deur, Frans. Deze kant kunnen we best naar boven. Ja?
dat is die dan. Is die mooi, Frans? Het is fantastisch dat we die mogen zien. Ja, Frans, waar heb je me nu mee naartoe genomen, kerel? Ja, we zijn natuurlijk op weg naar de ramen van Frans Nicolaas. En zodoende, want we hadden die restauratieramen de vorige keer, en zodoende ben ik hier beland bij een van de mooiste werken in die overgangstijd, in die tijd van de brand in de Vondelkerk. Rond 1900 werkte hier in Roermond wel 50 mensen bij de firma Nicolaas. En hier in dit huis, daar woonde Frans Nicolaas junior, die de zaak voortzette van Frans Nicolaas senior. In dit huis is de derde generatie, Joep Nicolaas, ook geboren. Frans Nicolaas junior, die had de artistieke leiding en Charles, zijn broer, die had de zakelijke leiding. In die tijd is dit raam ook vervaardigd en het is zomaar aan te nemen dat in die tijd dus de firma Nicolaas werkte voor onze hoofdpersoon, Jozef. En je wilt het niet geloven, maar zo gaat het met alle firma's die heel goed gaan. 50 mensen in dienst. Meer dan 100 ramen werden gemaakt door een zekere meneer Staal. Die had de bedrijfsleiding, die maakte prachtige ramen. En die zette dan 5 of 6 glazeniers te werk aan 1 raam. Met dien verstande dat dat natuurlijk dan iets minder persoonlijk overkwam. De meeste mensen die daar werkten in die tijd, dat waren Duitse glaskunstenaars. En wat hier gesymboliseerd wordt, dat denk ik wel iets te maken heeft met de zuidelijke en de noordelijke Nederlanden. We zien Rubens, maar we zien ook Rembrandt. Maar het heeft ook zeker te maken met die periode dat Pierre Cuypers bezig was met het Rijksmuseum. Het is een fantastisch raam. Er staat geen handtekening onder, maar het komt ontegenzeggelijk van de firma Nicolaas, die voor beide Cuypers, voor de vader en voor de zoon, heel erg veel glas en lood gemaakt hebben. I'm deeply impressed, you know. Ik vind het echt iets... Het is ook heel apart. Man. Ja, hij heeft waarschijnlijk wel heel goed aangevoeld dat die kant ook commerciëler geweest is. Het was een commerciële instelling, dat heb ik net nog vernomen van een kenner. Maar wat we hier zien, dat is best wel uniek te noemen. Ja. En de link die we hebben naar naar de ramen, die herstelramen bij Judith Simmerswaan, toch waren die wat persoonlijker. En dat heeft puur te maken met het feit dat er dan zoveel mensen aan 1 raam werken. Dan krijg je dat persoonlijke ietsjes minder. Maar dat wil niet zeggen, kwalitatief kan het niet beter. Nee, maar voor die tijd, ik bedoel, je moet zien hoe gedetailleerd en hoe mooi dat gemaakt is. Erg mooi. Die rondjes die we daar zien, dat zijn eigenlijk rondjes die werden al in de middeleeuwen gebruikt. Dat was een druppel glas en die werden aan elkaar gezet en dan was dan een hele stevige glas- en loodraam. Nou hebben ze een decoratieve functie, maar je hebt ze ongetwijfeld ook wel eens gezien in behoorlijke ronde schijven, zoals in de tekenschool. Wij hebben hier te maken met een aantal ramen, er zijn er 6, 2 zijn zichtbaar. Hieronder aan de trap zien we nog een authentiek raam van opa, van Frans Nicolaas senior. Maar dit is uit de periode, en daar zijn we nog mee bezig, van het herbouw van de Vondelkerk in Amsterdam. Begin 1900. 1904 en daarna natuurlijk. Hè. Fantastisch. Frans, bedankt. Het is hartstikke goed uitgezocht weer. Hè? Ik bedoel, veel werk. We hadden nog een reisje, hebben we nog even niet kunnen maken, maar we zijn wel terechtgekomen door dit onderzoek in de Vondelstraat van Roermond. En in Roermond, daar was ook een Vondelstraat. Kan je nog herinneren dat ik een heel kort gedichtje van Vondel voorgelezen heb? Mm-hmm. Nou, diezelfde Vondel, die had nog een kort gedichtje.
En ik vind het eigenlijk wel leuk om dat te laten horen. Vondel die zat samen met Cats op een trekschuit. Ze hadden een kaars aan, die brandde. En Cats die pakte een vinger, deed een beetje kaarsenvet op de jas bij Vondel. En ze zei tegen Vondel, vet smet. En die Vondel die geeft die Cats een laai om zijn oren en zegt hij, ik tik. Was nog weer 3 letters korter. Dus Vondel blijven we nog eventjes erbij houden. Ja, beste mensen, dit was weer een aflevering van Kiek Omhoog met Frans. Ik hoop dat u er weer van genoten hebt. En het verhaal van Cuypers is nog lang niet afgelopen, dus blijf vooral kijken. En als u meer wil weten over Pierre Cuypers, ga naar het museum op de Andersonweg. U bent van harte welkom om daar het huis van Cuypers te bekijken. Tot dan. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.